Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt week als een oor. Maar toch had ze me gemaakt. Ja! Die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Op, maatje. Hey, Pier en Marieke, ik moet nog even naar de bakker, maar passen je hem zo lang even op Lietse Lies? Ja, goed, ma'am. Oké, dat we. Oké. Mooi. Ontassen dan, hè? En goed oppassen, hè? Geen rare frats nu, hel je nou. Wat hast er aan in de tas? Tja, dit had ik van pa gekregen. Mocht ik haar? Had van Beppe West. Allee, ik word hem niet op te meidje. Om die op te meidje? Ja, lippenstift, kleurkes, nagellak, nog volle meer. Een heel tasje vol. Dus Beppe weer een deftig wiefje, jong. Wat was er mij? Broeken voor zelfs. Do? Moest door die op meidje? Het was dat? Ja, natuurlijk wel. Dan net? Ik ben een jongen. Wat zakt dat? Kom, ga je meer een spiegel? We kunnen eerst Liesel op meidje. Dat is een famke. Ja, heel leuk. Dat we Lies eerst. Kunnen we even oefenen? Of bijken. De hoen? Ja, waarom niet? Verf je bijkens in nylon reet. Oké, domme. Bijke bloot mooi in de koer lezen als Pier en Marieke mooi aan de slag gaan. De nijlen van zijn varpoorten worden vuurreed. Het kleurt heel mooi bij die zwart-witte poortjes. Zijn snuit maakt je ze reed met lippenstift. Maar dat slikkert de lieke hut weer aan. Hey, sje. Dit kan wel onder zijn eigen. Wat is dat? Mascara. Dat gebruikt dus mij altijd. Tekent ze lijntjes mij onder de eigen. Ja. Bijke kreeg het echt nog wat reed op haar wangen. Hij zocht er nou uit als een heel deftig hoentje. Als Bijke klaar is, beginnen Pier en Marieke on Lietse Lies. Die kreeg het ek rere lippen en zwarte lijntjes om haar eigen. Uitentrog liet ze haar even in de spiegel zien. Lietse Lies klapt in de handjes van Wille en liet de beide band mooi beginnen. Hey, ja maar die spiegel even. Ik maak ze mijn lippen echt reed. Wauw! Zorg wat ik hier ha? Peerse lak voor op een nylon. Dat is wat van mij. Oh ja, en dan was die lippen zwart, meidje. Dat is modern, jong. Hebben we zwarte lippenstift? Ja, jere. Kiest het zelfs? Jawel. Mooi, hè? Hoe laat is het, ijs? Dus mem select wel haast voor omkomen. Pier had het nog net zijn of de doorzwaait jeppen. Huh? Even stiet mem sprakeloos op het drompel en dan begint ze te laatjen. Nou, wat ga je hem nou verdienen? En hoe kom je hem aan dat koord? Dat die ik van pa gekregen. Dat mochten we broeken. Pier, hier pakken dat zelfs niet meer nodig. Nou, je bent me een paar portretten, ja. Letterlijk. Mooi, hè? Ja, prachtig. Mem had die jongens Lietse Lies maar even extra goed om een holle wasken. Die is weer zoekerskin. En Pierek. Alleenig zien nijlen binnen nog peers. De lak wil er net meer aan. En de oren maas maakt er ek weer naar squallen. Mem, we binnen mijn moffen. Die moffen? Hoe is toch moffen onder squallen, jong? Ja, Ja, jongen, het is midden in de zomer. Ik ga die moffen toch al lang oprommen. maar moa's betiet is nog koud, hier. Dan doet hij een hand er in de boezem. Ja, maar dan ging ik net draven en het bordje. Ik wil liever de moffen om, want ik ga echt weer koude hond hier. Oh, nou verhip de koers wel gelijk ha. Nou haast ijskoude hand. Ik zag het al. Ze binnen er peers hoor. Ik zal die moffen dadelijk opziekje. En ook die weer, hè? Dan houd ik ze ijskwallen echt maar mooi hoor. Want daar brood de kachel simmers echt net.